al jaren het beste uit zijn in Limburg. Dat zien de twee levende monumenten van de Limburgse dialectmuziek. Dames en heren, Tij en Marij. Eén aan deze kant, één aan deze kant. Je had vorig jaar, dat is nog niet aan te zien, maar je had vorig jaar 25, kom eens stond tegen, kan ik nog beter. 25 jaar jubileum. Inderdaad, daar hadden ze het over een monument. En monumenten die weer op een gegeven moment met een algegroei, et cetera. Ik hoop dat er niet te veel op zit, maar we draaien al 24 jaar mee. Maar Inmiddels al 26 jaar. Ik ben even gewoon rekenen, want je ziet in 86 heb je voor het eerst meegedaan met een liedjeswedstrijd. Als er 24 bij optelt, kun je in 2011 uit en heb je ons allemaal voor de gek gehaald door in 2012 een feestje te organiseren. Wie wist al heel lang, dus een hele slimme jongbus. En het klopt ook wat ze zegt, maar dat seizoen wat toen aanbrook was van 86, 87. Ja, maar je was toen zeker al in de zomer aan het repeteren van 86. Dus toen was ze al aan het zingen. Nee, het ging eigenlijk heel snel met dat nummer. En er was dan nog een toevalstreffer. En eigenlijk begon ze toen pas te lopen. En we zochten ook nog even een beetje in tijd nooit. En we dachten, dit is het exacte goede jaar om toch te gaan vieren. Dat we inderdaad 25 jaar goed bezig zijn. En wat was dat allereerste liedje? Wat ze dat nog tegen? Dobbus en Gans? Ah nee, Dick Bus het Gans, sorry. En wie ging dat? Wie ging dat? Ja. Hey knul, dat ik niet hier zoog. Daar stond het waars voor mijn hertje vroeg. Maar meid, dat was mijn map. Had ik allang in mijn tassendoek geknapt. Hey! Dobbus het Gansje, want toen is het. Dat had ik nooit van ik gedoogd. Nou zo'n chansje, want toen is het. Heb ik jarenlang gezocht. En dat was de allereerste, hè? Kunt u, dames en heren, Tij en Marij? Ja. Toen ziet je ook mee gaan doen aan het LVK. Dat heb je ook gewonnen. Volgens mij de tweede keer dat je meedeed. Het is heel leuk om even naar die beelden te kijken. Dat is namelijk 1993. Dat klinkt heel modern. Toch zag het er toen zo uit. Miami Vice, man. Stuffig, ja. Wat was het verschil tussen het LVK toen, dat voor de goede orde nog niet op televisie was? Dit waren gewoon opnames niet van L1, want dat bestond nog niet. En nu? Ja, niet zo massaal, geen televisie erbij, minder commercieel. De deed het als duo zien, de no-tijd de artiest met een helft van de dorp of zo erbij. Met perfect uitgebalanceerde dansjes, met dansgroepen, et cetera erbij. Het werd allemaal net wie het Songfestival, steeds groter, steeds verrijkter, steeds... En is dat goed? Of is dat niet zo goed? Ja, luister, ik kwam op mijn vader zaliger lieken. Alles wat vroeger was natuurlijk beter. Hè. Maar laat ik zo zeggen, waren osjoren. Want Marij zei het niet zo commercieel. Er had ook een hond gebeld van, kun ze extra optreden? Er kreeg ze ook geen optreden meer door. Er was ook niet met winnen bezig. Er ontstond gewoon een winnaar uit. En nu merk je dat mensen al weken dat ganse spel in gang zien gewoon zetten. Maar de LVK heeft dus wel heel veel pareltjes gebracht door de jaren. Zeker, en god, we hebben er afscheid van genomen. Je doet niemand mee in het LVK. Gelukkig zingt je nog wel. Dat gaat je hier ook doen. Dames en heren, Tij en Marij met dans. Vanavond met mij. Hey! Ik wil dich betoveren en dich veroveren. Ik zet vandaag mijn beste pijntje vuur. Ik wil met dich gelukkig zien, veel bij dich geen centje pien. Dans met dich de ganse oven door. Deze oven duurt nog lang, weet ik wie ik nog dit verlang. Mijn hart is helemaal van slag door dit. Jo, als ik nog dit kie, voel ik me de koning te rie. Zo vuur al ik van
stik doen bij mij staan. Kom nou, dan steden schouw weer over het plan. La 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 la, ja la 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 ja la la la. Dat vanavond het meest, wie stemt de sterren aan de hemel stond. Blijf vanavond bij mij, en als de maan straks naar ons slaat, dan ligt ik in mijn arm de ganse nacht. Al ligt ik in mijn arm de ganse nacht. Aan het applaus af te meten, mogen ze nog een keer terugkomen dadelijk. Dames en heren, Thij en Marij.